Ja, eens hier er Edzard Sirksena. En hij leefde van 1461 tot 1528. En Edzard de Eerste die had bezocht om van de vrije Friese landen om die te verenigen tot één echte stad. De strijd wie vooral een gevechtje Albrecht van Saksen. Die hier het bewoord vierde uit namen van het Heilige Roomse Rijk. En uiteindelijk verleer Edzard de Eerste de strijd. En qua daarna voer Friesland uitenwaar in verschillende stukjes. Algemeen wordt dit beschouwen als de laatste kans die hem voordient om daar in grut Friesland te komen. En Edzard was het vroeger vrij verklaren, maar later toch nog greven van eerst Friesland. En hij stoor in 1528 in Emden. Als Edzard Sirksena in 1461 in Greetsiel in Emsland binnenwut, is eerst Frederik III en later zijn zoon Maximiliaan I de baas in Centraal- en West-Europa. Zij binnen toch erfopvolging keizer van het machtige Roomse Rijk, dat van het jaar 843 tot de mei 1806 haast 1000 jaar lang bestaan had. In de 15e eeuw wordt de naam uitgebreid tot het Heilige Roomse Rijk. Maximiliaan is een van de bekendste heerskers van dat rijk. Hij had macht, maar er is ook weerstand in. Rebellen werden hem gevangen te nemen en op te sluiten in de stad Brugge. En met hulp van Albrecht van Saksen wordt Maximiliaan weer bevrijd. Om hem te bedanken krijgt Albrecht van Saksen de sissenskip uit Friesland. Dat had in die tijd uitstrekt langs de Noordzeekust van Zeeland en de Deense Waddeneilanden. Hoewel de Friesen al langere tijd onderdeel binnen van het Heilige Roomse Rijk, beschouwen ze haar zelfs nog heel tijd als een vrij volk. Maar nu, onder Albrecht van Saksen, nu krijgen ze voor het eerste maatje een gouverneur die het hem ingreven met Friesland waarde. Vooral godsdienst, daar gaat het om. De heidense Friesen gaan net volop met de katholieke Albrecht van Saksen. De stad Grijns speelt een grote rol in het verzet in de gouverneur. Intussen had Edzard op pilgerreis weg naar Jeruzalem en is hij onder de indruk rekken van de Reformatie, de protestantse opstand in de katholieke kerken. Hij wordt greven in eerst Friesland, het juwenduistige Noord-Duitsland. In 1514 neemt hij de wapens op tegen Albrecht van Saksen. Er wordt op grote schaal vluchten en hele steden worden sluchten, liek als Auwerk, dat nou Aurich heet. Als Edzard het van de Grijzer opstaan, liet er hem benemen ter beschermheer van die stad. Zijn doel is om op die wijze het hele Friese land te bevrijden van Albrecht van Saksen en een eigen, autonome Friese stad op de rugtje dat hij de koning van willen wil. Hij vindt meestal in Friesland, maar in Duitsland binnen de 24 hartogen en greven die het zwurk druwen joggen en een groot leger op Edzard afsturen. Edzard wordt verslaan en vogelvrij verklaring. In 1517, 3 jaar na het begin van zijn strijd in Albrecht van Saksen, maakt Edzard Beliersja. Het liep het min mooi hem achterin. Maar 2 jaar later krijgt het Heilige Roomse Rijk een nieuwe keizer, Karel V. En die besluit dat Edzard het regeer houden mooi over eerst Friesland, het Duitse pad van de Friese landen. De Hollandse paden komen onder het bestuur van het Habsburgse Rijk en worden daarmee een deel van de Nederlanden. En zo is de laatste kans op een grote Friese stad verspillen. Holland en Grijnsland keren haar aan van Friesland. En de Friesen houden net meer als een provincie oer.